Hallo. Hallo. Maar waar hebben we hier te krijgen? Amber. Dit is Amber en wie bent je? Guido. Amber en Guido. En wat ben je van elkaar? Ja, broertjes en zus. En je bent lekker vakantie of net? Ja. Ben je de hele week thuis? Nee, we zijn Joet, we zijn nog even bij Beppe hier en dan gaan we weer terug naar Apeldoorn. Oh, je bent hier helemaal net? Nee, eigenlijk net. Dus uit hem komen hier wel bij, maar wie net. Wie ben gewoon in Apeldoorn geboren. En nou dus van Hoes bij Beppe? Ja. Is er een paken? Nee, die is er net meer. Zo ja. Het paken nog wel kind? Ja, dat wel. Krijgt wel en dan weer. Ja, ik wil zwieren wel, maar hij had net echt zeg, steeds maar mij maken. Hem willen zo paken. Net zo vaak. Nee, waarom dat net? Nou, ja, ben ik eigenlijk net. Is het dik zielig dat paken er niet meer is? Soms wel, want dan is ze altijd alleen. Dus zo sneu. Dus dit is Beppe. Dit is Beppe. En dit is maar Friesland. Oké. En wat hij heel mooie Beppe-scissors. Ja, ik heel leven, hè? Ja. Ben ik geweest mee. Kom uit Apeldoorn. Ja, vind je dat ik jammer dat ze Safia voortween? Ja, vind ik wel jammer. Maar hier komt meer geregeld, ja? Ja. Want ik ga nog 6. Maar die waren hier in Oudwoud en Tringen. Ja, die ben mooi Dat dichtbij. is mooi tegenbij. Maar ik ben de jongste, of zie de jongste. En hoe vaak zie je ze? Nou, wel niet in de maand. Ja. Ja. Ja, ze kennen heel goed Fries. Ja, maar je praat natuurlijk Fries. Ja. Nou, zullen we nou maar ophouden? Oh, we nou weer op. Ja. Ja.